Romans, de vent jongens, respectvol dient over deze combinatie gesproken te worden. De 39, die met een fluwele hand gereden wordt. En Tom Heden, gewoon hardop gezegd naar voren dat dit volgens mij nog een van de meest overtuigende concours is die wij Tom Heden hebben gezien. Daar waar het Jos Konijnis die dan tekent voor nummer 4. Ja, fijn dingetje. Ja, People Pulse, Great Experience, Dynamite, Smoking Granny en zojuist dus Bad Romans. Die 99-42, waarna nog een halve centimeter in ieder geval mes eronderuit gehaald is. Daarmee